Dames en heren, welkom bij weer een aflevering van Tempeliers TV. Deze keer met de aflevering Je suis Vreuger. Toen Jus zag er beelden van mijn uitroepen als stadsprins van 2020. Het gaat vanavond helemaal niet over mij, het gaat over mijn voorgangers. Een hoop oud-stadsprinsen en hun liedje van het jaar. Chic om te zien dat er allemaal oude platen voorbij gaan komen vandaag. Oud-stadsprinsen komen voorbij. Maar er is natuurlijk maar één koningin van Maastricht. En dat is Beppie. En daar kunt je nu even van gaan genieten. Ja, die heb zus van het hart gelegen. Maastricht door alle eeuwen heen. Verbleven die altijd genegen. En deelde dreufheid en plezier. Verhuurde nog die oude historisch. Te peert op Grampers in de schoet. Zo geblonken bij die glories. Of beelde bij die loed. Wie deks was dich in prijs gegeven. Maar heeft in kroon toch opgericht.
samen. Gaan we meteen weer naar de eerste uit Stadsprins. Die heeft me zit. Roland de eerste. Roland Nieuvergeld. Hoi. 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 Hoi Roland. Ja, we gaan het dus hebben over de Prinsschap en het liedje van die jaar. Maar het is wel leuk om te zien dat wij allemaal cuppen bestaan die de lui misschien wel kennen van op Oudroep zondag. Ja, meestal wordt het op zondag in ieder geval. Tot nu toe wel. Tot nu toe wel. Want de nieuwe prins, de groeten onbekende, heet dan zo'n kop op. Die van die staat er ook tussen, hè? Die staat er heel schoon voor mij. De schone kop van Gieg. Van Gieg. En wieso had zich Gieg? Vertel eens. Nou, ik denk dat dat mijn toeval is geweest als wijsheid. Veer hebben ons als reuzengilde eigenlijk opgeworpen om een uitroepthema te gebruiken. Ja. Want Veer ging op het 50-jarig jubileum aan. En wat is dan leuker als vereniging als een jubileum en de Tempeliers gebruiken onze stadsreus als een van die medailles om uit te reiken. Dus dat was wel een tijdje mee bezig en chic dat het in het jubileumjaar gelukt is. Hoor. Ja, en die zat in de prinsen, in het reuzengilde toen. Ja, nog Wordt het dan steeds. niet dat iedereen al wist wie onder de koopboet ging komen? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Dus je dat je vertrek gehuurd of... Nou ja, de huur is wel als de cortège langs was getrokken. Hè, dat hoor ik dan achteraf van, oh, Rodam loopt niet erbij, het zou wel eens zo kunnen zien. Dat huur ze dan wel achteraf, maar vooraf heb ik daar niet veel vragen over gehad. Nee. Nee. Nou ja, ik had een paar vragen voor de opstaan, maar misschien is het wel leuk om even te hebben over een liedje. Want het uitroepthema past natuurlijk perfect bij zich. Met een liedje, gewoon een vaste lavensliedje. Ja, wie bevuldigt dat? Dat was een hartstikke leuk liedje. Het leuke van het liedje was dat er nog 3 jonge gasten het liedje brachten. Ja. Dus, en dan, die zingen dan over gewoon een vastelavondsliedje, een beetje refererend naar de discussies wat we wel eens hebben gehad over karen en helle muziek. Hè. Ja. En ze refereerden terug naar de oude liedjes van de Maastrichter vastelavond. Dus het was een liedje in een modern jasje wat verlangde naar de oude liedjes. Ja. Nou ja, dat is denk ik heel erg groot geluk. Het zit nog altijd heel erg veers in mijn gedachten in ieder geval. Ja, nou en ook de oproep in het liedje is ook een beetje het samen doen, hè, de karen, de samba-bands, om een beetje rekening bij te houden. En ik denk dat dat ook het schoenen is van de vastelavond tegenwoordig. Hè. Als we rekening met elkaar houden, kunnen we heel veel schoenen leuke muziek samen maken. Ja, nou, zo biedt dat zelf ook ervaren. Dat is hartstikke chic. Wie deks heeft dat liedje eigenlijk wel niet gehuurd? Het zal wel aardig dik zijn geweest. Ja, en het was ook nog best een lang liedje. Dus als er een café binnenkwam, dan moest de Polonaise het ganse liedje op. Ja, dat duurde wel even. En voornaam is natuurlijk voor een prins. Ja, wie begint het en wie komt er binnen? Ik kan me nog een liedje rappelleren. Ik weet niet meer van welke prins dat was. Maar dat begon met wat een elend, wat een pech. Dat is een lekkere binnenkomen. Wie weet er bij die? Nou, bij ons in Mia begon het liedje ook van, hey jongens, dat kunnen we een liedje, hè? Wat voor ook van een paar jaar ieder koers. En dan ging er aan de gang. Dus bij mij zat er vrij snel al de schwung erin, ja. Nou, als we het zo erover hebben, ben ik wel benieuwd wie het nu nog klinkt. En ja, dan laten we maar gaan luisteren meteen daarna. Hier heren. Gewoon een vastelavondsliedje door Jelke, Marvin en ik. En het is geschreven door Patrick van der Weyer. Jongens, hij kunt weer een liedje doen met streek. Kom drijven eens nog eens een vastelavondsliedje, gewoon zo'n lekker pleetje in een zeegetal. Geen hiphop, geen disco, geen housemuziek of techno, niks van dat allemaal. Voor 1, 2, 3, dat moet dat kinderen, kom laten weer beginnen, met eigen zang en klaar. Tradities moesten vieren, met Hansen wat in ere, wie ligt me strepen daar.
ich so domme Streh. Begint een mich te jeugen, hoe moet ik toch over? Ja, hoe moet ik het zeugen? Het is just een discotheek. Zo hel en al doorheen, krijg stilletjes een lip. Nee, het is echt niet fijn. Dus kastelein zijn garen trek als huur al die huur voor. Maar ik heb me streek geweest, het is maar voor 3 dagen. Kom drijven eens nog eens een vastelavondsliedje, gewoon zo lekker pleetje in het eigen taal. Geen hiphop, geen disco, geen housemuziek of techno, niks van dat allemaal. Voor 1, 2, 3, je moet dat kennen, kom laten we weer beginnen met eigen zang en klaar. Tradities moesten vieren, maar als ze wel in ere, wie leek me streek bedaard. Met Daniel, Riek en Herman in die spel begin ik klanken. Ik zing en dans en spring, ik ben zo blij. Ik wil die lui bedanken. Kom lekker eens nog eens een vastelavondsliedje, gewoon zo lekker pleetje in het eigen taal. Geen hiphop, geen disco, geen housemuziek of techno, niks van dat allemaal. Voor 1, 2, 3, je moet dat kennen, kom laten we weer beginnen met eigen zang en klaar. Tradities moesten vieren, maar als ze wel in ere, wie leeft me streek bedaard. Kom blijven dus nog eens een vastelavondsliedje, gewoon zo lekker pleetje in het eigen taal. Geen hiphop, geen disco, geen housemuziek of techno, niks van dat allemaal. Voor 1, 2, 3, je moet dat kennen, kom laten we weer beginnen met eigen zang en klaar. Tradities moesten vieren, maar als ze wel in ere, wie leeft me streek bedaard. Tradities moesten vieren, maar als ze wel in ere, wie leeft me streek bedaard. ...2015, Odin Wijnhoven en Odin de Eerste. Hoi Odin. Hoi Luc. Ik vind het al chic om te weten dat Odin de Eerste is. Ik ben aan het wachten op Odin de Tweede. Ja, na 2015 schijnt er wel een geboortegolf aan te zien geweest. Dus wel liggen voor een jaar of 30 ja, is het zoiets aan. Odin de Tweede. Ja, ik ben benieuwd of we erop moeten gaan hopen. Want dat was natuurlijk een speciaal jaar. Vooral ook vanwege een liedje. Ja, wel een heel erg leuk liedje vond ik. En, ja, een onderwerp wat niet direct vastelavond was, zeg maar. Maar mij ging over het weer, de weurs van Clara. Iedereen zit altijd, hè, als weer in de log ging. En ja, Slivenier in Maastricht, als het zonnetje goed komt. En dan werd altijd gezegd van ja, dan kunnen er al die weurs van Clara. Ja, dat was mijn liedje. Dus daar heb je dat jaar netjes een weurs naar Clara gebracht. Nou, ik heb als vooral heel veel gegeten. Nou, ja, dat is ook een goede vraag. Want ik ben in mijn printshop ongeveer 5 kilo afgevallen. Als ik het zo huur bestieg, dat gaat bijgekomen. Ik word inderdaad, na mijn printshop ben ik zo'n 10, 15 kilo bijgekomen. Van Met name door die weurs. Met name van de weurs, ja. Maar ik ben het gelukkig al wel weer kwijt geraakt. Dus dank je Luc, je bent bij die gehoord trouwens. Ja, tot er nog een paar jaar begint te komen. Ja, dat is de After Prince bubbel, hè. Zeg eens aan. Ja. Nu zien we allemaal cupjes staan, hè. En we hadden het als even de reuven. Maar die kop zit er niet bij, of in ieder geval de uitroepkop. Nee, ja, en veel toch voor de grap kregen van de Maas nog op stond. Die vermicht er inderdaad niet tussen. Die vermicht was Jan Klaassen. Mijn thema was de poppenkast, dat was de Tempeliersorde. En die stond dus als Jan Klaassen met de poppenkastspeler stond ik op de wagen, op de uitroepwagen. Ik kan me nog heel goed rappelleren. Ja, ik ook. De weurs heeft eigenlijk geholpen tot ze die gebruikt hebben. Had ze een beetje goed weer. Ik heb fantastisch weer gehad. Vanaf Oetropen was het ja, zonnig en goed weer. Toen nog wel een beetje fris. In de 4 weken aanloop naar de vastelavond hebben we een beetje sneeuw gehad. Maar tijdens die 3 dagen was het prachtig weer. En ja, goed, dan kan ik de schrijvers, de pap en zoon De Bruin heel even bedanken. Want ja, het heeft geholpen. En ja, dit is naar de printshop uit met 10 Tempelier geworden.
vier ze daardoor anders vastelavond. Dan heb ik het niet over het feit dat ze met de muts rondgeslapen. Maar loer ze anders naar dingen? Nou, vastelavond zelf vier ik niet anders. Ik bedoel, dat is wat ze van vroeger af meekrijgt en wat ze vieren zoals ze dat gewend is. Hè, met familie, vrienden, ja, met de kind erbij en zo. Met de Tempeliers is het zeker anders en zeker ook naar mijn printje wel. Tot ze, ja, daar ben ik eigenlijk ook wel heel erg dankbaar voor. Wie in 2016 Tempelier wordt, heb ik eigenlijk alles vanaf afstand kunnen herbeleven. Mijn opvolger was Bastiaan en dan zag ik hem daarvoor aan op de bühne stond excelleren als stadsprins. Ja, dan was het toch wel een beetje herbeleven en geneten. En menig moment heb ik ook wel een brok in de keel gehad op dat moment van, goh, verleden stond stiegen. Och ja, verrek, weet ze nog. Dus dat is wel heel erg chic om mee te maken. En ja, om onderdeel te kunnen zien van de organisatie van de vastelavond, dat is helemaal chic. Fantastisch om te huren dat ze dat zo hebben kunnen beleven. Want ja, dat was voor mij natuurlijk ganz anders. Het liep me wel leuk om nu weer eens te gaan luisteren naar een liedje. Want ja, wie brengt nu een woers naar Clara, zeg ik het goed? Dat is echt Dus fantastisch. je hebt meerdere varianten gehoord in het jaar. Maar het officiële liedje, het Wie brengt nu een woers naar Clara? Het is gezongen, of wordt gezongen door Erik Kruts. En de schrijvers, dat zie ik al gezegd, de gebroeders De Bruin. Pap en zoon zelfs. Niet de gebroeders, Nee, pap en zoon. Pap en zoon. Ja. Ze hadden het even de neven, maar dan weet je niet wel wie het zit. Dank je, Oden. Alsjeblieft. De spekjes die zien veerdig, de prins is al bekend. Nu glazen stonden in douche, de cent die zien gepind. Maar één ding is niet zeker, er is niks aan te doen. De schoonvin op de slachter en vragen gans gewoon. Wie brengt nog een beurs naar Clara, die weet dan voor goed weer. Wie brengt nog de beurs naar Clara, zo'n stunke heeft hij toch zo geen. Kriegen weer dan zon of regen, Clara deed dat op haar meneer. En hebben weer die dag goed weer gehad, weet niet het komend jaar weer een beursje naar de schat. De schmink ligt op de nolrek en pruikjes ingekocht. Mijn streek is daar weer klaar voor, gaat Joens in de loog. Maar één ding is niet zeker, er is niks aan te doen. De schoven op de slachter en vragen gans gewoon. Wie brengt nog een beurs naar Clara, die weet dan voor goed weer. Wie brengt nog een beurs naar Clara, zo'n stunke heeft hij toch zo geen. Kriegen weer dan zon of regen, Clara deed dat op haar meneer. En hebben weer die dag goed weer gehad, weet niet het komend jaar weer een beursje op de schat. Weet ik nog een beurs naar Clara, die weet dan voor goed weer. Weet ik nog een beurs naar Clara, zo'n stunke heeft hij toch zo geen. Kriegen weer dan zon of regen, Clara deed dat op haar meneer. En hebben weer die dag goed weer gehad, weet niet het komend jaar weer een beursje naar de schat. Wie heut dat, want het stiegen lekker. La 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 la. La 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 la. 2013, Oscar van den Berg. Prins Oscar Eerste, hè? de eerste. De eerste, zeker. En ik kan me nog goed rappelleren bij die uitroepen dat een speech uit een tien kwam. En het ging over de Batavieren. Zeker, zeker. Ja, ik ben de Batavier van het eerste oor, wie ze toen nog waren. Hè? En
normaal gesproken spraken we al jarenlang af. Ik deed dat sinds 1992 heb ik dat gedaan, denk ik, 91. Ieder jaar gingen we voor de stad in. De laatste paar jaar met z'n allen stonden we op de meer het achteraf te kijken. En dat jaar was ik er niet. Had ze een goede rij opgegeven? Of, Ik was er niet. Oei, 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 oei. Ik denk, als ik nu ga, moet gewoon verzinnen. Dat geloven ze toch niet. Ik was er niet. Dus alleen bij het uitroepen. Ik keek voor me. En voordat je het wist, stond ze hier daar. Dus toen waren ze op die van 3 seconden waren ze geloof ik van het huisje over alle hekken naar voren gesprongen. Ja, want die stond er vooral. Ik ken het nog goed. Ja, dat was fantastisch. Ja, daar moest ik even op terugkomen. Ja, logisch. Ja, logisch. een lekkere losgeslagen bende, zeg maar. Zeg, het thema van die jaar, hè? Want Ja. in de kop is tijd hij Dat staat er. Hey, zo. de grijze. Ja, Nou, de vooruitziende blik. Ja, een paar jaar later had er een kopie kunnen zien. Ja. Vertel eens, Ja. hoe gaat de kop over? Dat is de maan van vrouw Vergevee. En vrouw Vergevee, ja, het thema was het nisjeke, Ja. of het nijkistje. Het nijkistje, hè? En dan was het nijkistje van vrouw Vergevee. Dus daar komt ik op vandaan. Het zou inderdaad raar zijn geweest als de kop van vrouwenversie weer op had gehad. Ja, Dan had nou hij ja, weer gepraat. alles is mogelijk. Wel. Nee, maar op de dag zelf liepen de vrouw Vergevees, Ja? die liepen voor me goed, zeg maar. Ah, ja. Ja, dus ik word de maan van vrouw Vergevee. En ik probeerde alle vrouw Vergevees, dat waren de tempeliers die voor de uitroepwagen liepen, Ja. die probeerden niet bij me te houden, zeg maar. Dat klinkt als een hartstikke leuk thema. Maar ieder jaar doen ze natuurlijk hun best om er weer een leuk thema van te maken en het Ja. leuk uit te beelden. Maar ik heb dat niet zo metgekregen. Maar die speech vanig, dat vergeet ik van mijn Ja, leven. de speech was wel heel bijzonder. Ja, dat en ging de alle le- kanten op. Ja, die ging alle kanten doen, ja. En het liedje, dat was al wel, denk ik, voor een prins fantastisch. Want het ging eindelijk ben ik. Ja, En dat schijnt toch terug van eindelijk ben ik prins. zeker. Ja, eindelijk ben ik wat ik altijd heb willen zien. En dat voelt zichzelf ook echt zo. Tijdens de vastelavondsdag. Hè. En dan kindste en dan maakt ze misschien nog prins worden. Ja, maar het gaat zich ook over de vermommingen, de verkleedingen, de verkleedages die ze gewoon aandeed tijdens de carnavalsdag. Eindelijk ben ik gewoon wat ik altijd heb willen zien. Ja, ik mocht prins worden. Ja, nou goed, dat is ook het wat niet van vandaag op morgen in de kop zit, zeg maar. Hè. Daar heb ik ook heel lang van gedroomd. Ja, en dan gebeurt het toch een keer. Eindelijk. Ja. En ik weet het een beetje, maar wie voelt zich dan als ze er steeds en het masker gaat van de gaaf? Ja, dat voelt ook wie een verlossing, mocht ik zeggen. Want eindelijk Ja. mag ze laten zien dat ze het is. Maar dat is natuurlijk al een ganse weg daar naartoe aan het werken. Al wekenlang Ja. beste stadsprins en beste de groeten onbekende. En op dat moment, eindelijk mag ze dan zien hoe genoeg lustigheid de stadsprins van Groet Maastricht zien. Dat is onbeschrijfelijk. Het stuitert alle kanten op zo'n moment. En dan begint het. Hè. Dan begint het vooral. De reis van 4 weken lang. Het is een fantastisch iets. Het is ook chic dat de lui dat allemaal zo met kunnen maken, ook tegenwoordig met de televisie erbij. En het is misschien wel heel erg goed om nu dat liedje te gaan kijken, want dan kunnen ze daar eindelijk naar gaan loeren. Heerlijk. Met heel veel Eindelijk ben plezier. ik veel helemaal los. Ga luisteren. Eindelijk ben ik wat ik altijd te willen zien. Prins van Maastricht, of dan Katrien met de wasmachine. Eindelijk ben ik de Romein die Maastricht heeft gestierd. Het is een zoals Rieu of Sinterklaas, het maakt niks uit wat ik verzin. Meentje is met vlam, lang lies op kak met tand, dus vastelavond alles in. Eindelijk ben ik wat ik altijd te willen zien. Prins van Maastricht, of dan Katrien met haar wasmachine. Eindelijk
zijn zo vast. Rieu of Sinterklaas, het maakt niks uit wat ik verzin. Mijn keer is met vlam, lang lies of kak met tand is vastelovend, alles kin. Wat zou mich zo geven een ster willen zien en begin van de tv. De ochtend is bij een moos wieven 12 uur s'nachts op de spits van MVV. En op dit jaar heb ik mich weer bedacht. Ja, op de carnaval heb ik zo lang gewacht. Eindelijk ben ik wat ik altijd te bellen zie. Prins van Maastricht, of dan Katrien met haar wasmachine. Eindelijk ben ik de Romein die Maastricht heeft gestierd. Peppy zijn zo vals, Rieu of Sinterklaas, het maakt niks uit wat ik verzin. Meentje is met vlam, lang lies op kak met tand is vastelovend, alles kin. Eindelijk ben ik wat ik altijd te bellen zie. Prins van Maastricht, of dan Katrien met haar wasmachine. Eindelijk ben ik de Romein die Maastricht heeft gestierd. Peppy zijn zo vals, Rieu of Sinterklaas, het maakt niks uit wat ik verzin. Meentje is met vlam, lang lies of kak met tand is vastelovend, alles kin. Maurice Olivers, Maurice ten Eerste. Oud, de geboortejaar? Geboortejaar is Ja. 64. 64. En er was dus hoe genoeg lustigheid in 2011. In 2011. Goedig met het door en loer niet op een oor. Ja, dat Waar was, het toepasselijk voor dich. ja, ik vond het een fantastisch liedje. Ja. Daar kreeg ze eigenlijk meteen bij het uitroepen de ganse meer het goed met aan de gang. Iedereen snapt hoe het vergeet, er is niks uit te leggen. Nee, dat liep me wel En niet. ja, we hebben daar denk ik heel veel plezier op gehad allemaal. Met een fantastische vastelavond. Ik zag dus, ik begon eigenlijk met de lees maar één keer. En ik eindigde de vastelavond eigenlijk een beetje met een ander liedje. Weet je nog welk dat was? Nee, dat weet ik echt helemaal niet. En dat was Seks met de Kale. Ach, te Dat was ja. dat Dat was jaar eigenlijk, was die. dat was dat jaar. Dus we kwamen met de Tempeliers de cafés in. Ja, dat wordt heel netjes natuurlijk Ja. gespeeld. Heel eventjes. De lees maar één keer. En heel snel ging het erna door naar het tweede liedje van dat jaar. Ach, toepasselijk natuurlijk. Waar best Of was het toen toepasselijk. nog niet toepasselijk? Ja, nou ja, zeker. Ja, zeker. Ja, ja. Ja, het zal ze maar met moeten maken. Ja, dat was ook wel heel apart. Dat was heel apart. Seks met die Ja. kale. Maar wat ik ook leuk vind, wat is niet alleen leuk vind, maar waarschijnlijk de kijker zag, waar bij het uitroepen, of voor het uitroepen, ja, wordt ze ontvoerd. Maar bij die ging er een hele hoop mis, hè. Alsof het in dagen dan niet spannend genoeg is. Ging Ja. bij die gewoon een keer van al mis. Wilt ze dat misschien eens delen? Ja, dat was echt. Dat had ik natuurlijk ook niet gedacht wat er toen ging gebeuren. Maar wie dat dan gaat, dan spreekt ze af op een geheim plek, hoe ze zich opholen. En dat was bij mij bij de Brusselse Poort. En we hadden afgesproken, ik ga een bluksje rennen. En ik loop zo langs de Brusselse Poort door. En daar komt ineens een auto aan. En die waren blij dat ze me gevonden hadden. Dus die waren heel enthousiast. En op dat moment springt Frans Zaliger. Die springt zo uit een auto. Frans Buitendijk. Frans Buitendijk. En kom erin. En
En ik zag meteen dat achter die wagen, daarachter stond ook nog een auto geparkeerd. Daar zaten 2 jongens in. Ja. En die waren zich daar dan zo bekijken, wat Achter gebeurt de nu? Hey. God. Dus ik zeg tegen Frans, rij maar door. Want dat is niet goed. Dus toen hebben ze me een stukje geweer afgepikt. Maar het kwaad was al geschied natuurlijk. Oh, ja. Ja, en toen begon de social media pas in 2011. Ja. En ik weet, daar waren op dat moment heel veel zenuwachtig. En, en ik weet, toch stond er voor eigenlijk voordat we vertrokken, stond er vooral te kijken op de Facebooks. Ja, toen hadden we al door dat er een aantal lui het goed gerooien hadden. Ja, dan breekt ik het zweet helemaal uit. Hè? Ja, nou eerlijk gezegd, dat dicht me helemaal niks. Nee. Ik zat helemaal in afwachting van het echte moment. Ja. Ja, dat is een fantastische anekdote. En ik weet dat in mijn prenatale fase dit verhaal ook al eens een keer naar voren is gekomen. Zo van, we moeten dat heel voorzichtig doen en heel goed afspreken. Nee, dat gebeurt wat dus in 2011 gebeurd is. Kijk, ja, Dus we hebben er allemaal wel van geleerd. Ja, zeker. Dan lees maar een keer, daar had ze natuurlijk al over. En niet seks met de kale, vergis je niet. Hè. De lees maar een keer, gezongen door Peper en Zaid. Ik denk dat het voor die ook hartstikke chic is om er weer even naar te gaan kijken. Geweldig, ik verheug me erop. Top, dankjewel. Dank je, Luc. Groei ik naar de door en loer niet op een oor, want er is maar één keer. Denk nog niet alleen, onzeurig en chagrijn, want er is maar één keer. Want straks als het gedaan is, is het leuk voor en uit. Dat wil niks niet te spullen op die trommel, op die toet. Groei ik naar de door en loer niet op een oor, want er is maar één keer. Groei ik naar de door en loer niet op een oor, want er is maar één keer. Denk nu niet alleen aan zeurig en chagrijn, want er is maar één keer. Want straks als het gedaan is, is het leuk voor en uit. Dan valt niks meer te spullen op die trommel, op die toet. Groei ik naar de door en loer niet op een oor, want er is maar één keer. Al is er nog zo riek, Al is de cent wie water, al is er nog zo schoen, dan wacht maar eens tot later. al is de schuld geweend. Bestieg je zondagskind, kom bij mij in de lier, want er is maar één keer. Groei niet naar de door en loer niet op een oor, want er is maar één keer. Denk nu niet alleen aan zeurig en chagrijn, want er is maar één keer. Want straks als het gedaan is, is het leuk voor en uit. Dan wil niks niet te spullen op die trommel, op die toet. Groei ik naar de door en loer niet op een oor, want er is maar één keer. Groei ik naar de door en loer niet op een oor, want er is maar één keer. Denk nu niet alleen aan zeurig en chagrijn, want er is maar één keer. Want straks als het gedaan is, is het leuk voor en uit. Dan wil niks niet te spullen op die trommel, op die toet. Groei ik naar de door en loer niet op een oor, want er is maar één keer. Dank je, Maurice. Ja, dit programma gaat over Aid Stadsprinsen en hun liedje. Nou ja, wij kunnen we dan absoluut niet overslaan om over een liedje te praten. Dat is natuurlijk Patrick van der Weijer. Patrick de Eerste. Ja, Uit 2009. Ja, zo dat gaan ze beperken lopen, maar dat onthult ze natuurlijk niet zo. Nee, Die dat- natuurlijk wel. ik absoluut, ja. Dat is ook een jaar, een periode die ze nooit vergeet.
Wat zich al zegt over liedjes schrijven, daar waren we al toen mee bezig. Ja, en als ze dan in mijn jaar deel uitmaken van de groep die het zingt, het vastelavondsteetje, in de periode van de prenatale fase ook nog bezig is met een clip van Super Schoenendag, die uiteindelijk meer dan 2 miljoen keer bekeken is. Dan hebben ze wel gehad met liedjes. Ja. En dan hebben ze ook nog tussendoor de spanning van de Stadsprins weer. Dus ja, dat was een gigantische, chique periode. Ja, ja dat liet me bijna onbeschrijfelijk. Ja. En helemaal omdat het dan allemaal samenkomt en tot dat Super Schoenendag zo'n enorme hit is geworden. Ja, dat wisten we toen niet, want we gingen toen... Ik had de klasjes, de prenatale fase, en daartussendoor gingen we de clip opnemen van Super Schoenendag. Dus ja, we liepen met zo'n goed geheim rond, wetende wat allemaal ging gebeuren. En dan toch ook nog doen alsof er niks aan de hand was natuurlijk. Ja. Dus nee, dat was... En het schoonste is, een moment, de avond dat ik gevraagd word, toen zag Frans Buitendijkshalliger vanavond naar dat en dat adres komen. Ik zei, maar ik moet zingen met het volk van Maastricht, want daar zat er wat toen bij. Ja, en als ze dan de eerste keer dat liedje zingt, wetende dat ze een oorgelijk is gevraagd voor Stadsprins te worden, dan zingt ze zo'n liedje op een heel raar manier. Ja, dan wordt het echt van dich. Absoluut, ja. Dat is misschien wel, misschien wel de mens hoe het meeste liedje verbonden is geweest. Ja, zo heb ik het wel gevoeld. Ja, en het was een beetje dubbel in dat we ergens binnenkomen. Stadsprins wordt natuurlijk... Het begint met het vastelavondsteetje, maar dat wordt al vrij gauw afgedraaid. Microfoon in de hand en dan gingen we weer Super Schoenendag. Dus dat was een dubbel liedje eigenlijk dat jaar. Ja, dat wordt nog steeds veel gedraaid, dus het is een groot nummer. Ja, maar wat vindt zich nu dat echt een groot vastelavondsliedje moet hebben? Ja, ik heb dus een aantal maar geschreven, een aantal winnerliedjes maar geschreven. Ik heb me continu altijd verdiept in het volk, in de vierder. Verplaatst zich in de mens of de vrouw die het viert. Ja. En die belevenis daarvan proberen op papier te zetten. En dan hebben ze heel gauw het wijgevoel van, maar zo vul je daar en zo beleven je daar. Ik denk dat ze dat op papier kunt zetten. Ik heb ook een jaar een actueel nummer gemaakt met het gewone vastelavondsteetje. Dat ging een beetje over dat er gaat veel disco was, gaat veel karen met house en techno. Maar die andere liedjes zien vooral het gevoel, hoe dragen, wat ze hebben als vastelavondvierder. Gevoel van de V. Nog gaat even. Dat maakt de V. Ja. Nee, dat soort dingen allemaal. Ja. Voor als de luisteraars maar erin kunnen vinden. Als je dan mag vuren, dan is het gewoon helemaal de keers op de toer natuurlijk. Ja. Kan ik dich ook vragen naar het verschil tussen de Maastrichter liedjes en liedjes van ergens anders? Ja, en daarbij zeg ik eigenlijk, de Maastrichter liedjes klinken redelijk eenvoudig. Die kunnen ze naar 3 regels metzingen en naar 10 glazen bier. Liedjes uit het noorden van de provincie, pak ik even Venlo aan die kant, dat zijn echt luisterliedjes. Dat zijn zo'n liedjes, goede nummers, maar niet om Haldekadij achterin te gaan. Tenminste, naar mijn gevoel niet. En verder hebben we dat Maastricht een zaterdag niet moeten kunnen spelen. Dat doe ik lustig, maar erop kunnen binnenkomt de mot. Dat vinden we en dat is gelukkig gewoon nog altijd wel zo. Dus ik vind de charme van een liedje van het zuiden, als we het dan hebben van Maastricht. Het bek lekker, het is lekker meekelijk met te blozen, met te spelen, met te zingen. Het is heel duidelijk omschreven. Ik kan me te gaan zo vinden, maar ik had het niet zelf kunnen. Maar het is misschien wel goed om dan toch naar die officiële liedje te gaan luisteren. Nu gaat het gebeuren. Met de geweldige intro van Jan Jansen. Hè. Enkelijk maar meer. Nu gaat het gebeuren. Ja, en het andere liedje had ook zo'n intro. Hey jongens, zeg maar een liedje nog eens. Als ze dat huurt, dan denk ze meteen, oei. Dat is alweer. Dat kun je alweer, en gezongen door het volk van Maastricht. Ja. Dus we gaan er naar luisteren. Want nu gaat het gebeuren. Want nu gaat het gebeuren, ik zweer het, echt niet aan mijn vlees. Nu gaat het gebeuren, en dat gebeurt er in me heen. Ik wil niet laten gaan op de muziek, het lang gewacht, maar nu is het dan zo wie. Nu gaat het gebeuren. Vastelavond in de
weer geropen wordt. Eindelijk moment dan alles goed geen groove kleur. Dan ben ik niet te houden, nee, dan ben ik echt los. Nu gaat er echt gebeuren, ik gooi alle remmen los. Want nu gaat het gebeuren, die zweer het, gaat niet aan een vrij. Nu gaat het gebeuren, en dat gebeurt alleen maar heen. Ik wil me laten gaan op de muziek, lang gewacht, maar nu is het dan zoiets. Nu gaat het gebeuren, vastelavond in de streek. Want nu gaat het gebeuren, ik zweer het, gaat niet aan mijn bek. Nu gaat het gebeuren, en dat gebeurt alleen maar heen. Ik wil me laten gaan op de muziek, lang gewacht, maar nu is het dan zoiets. Nu gaat het gebeuren, vastelavond in de streek. Nu gaat het gebeuren! La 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 la. La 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 la. Ik wil me laten gaan op de muziek, lang gewacht, maar nu is het dan zoiets. Nu gaat het gebeuren, vastelavond in de streek. Hey! Richard ten eerste. Richard jongen. 2008. Ach, Dat is al, ik heb me even opgeschreven, 14 jaar geleden. toen had nog gans donker haar, weet ze dat? Ja, nee, dat weet ik niet. Nee. Heb ze niet gekeken op YouTube? Heb ik niet naar teruggelopen. van wij zien daar die 500 views per week. Ja. Ja, niet van mij. Allee, dan. Misschien één view vanmiddag, toen ik me even oké. voorbereiden was. Want ik zag dat zich een liedje had, Darkump Maria. Ja, Inderdaad. dat huur voor volgens mij nog heel erg diks. Ja. Ik krijg dat in ieder geval niet op mijn kop. Nee. En dat moet voor die dus nog veel malen erger zien. Nou, dat is wel leuk. Want toen het liedje wordt uitgeroepen, toen was ik samen met mijn gezin in de zaal. En ja, dat vond ik een geweldig liedje. Maar nadat ze me gevraagd hadden een prinsenweuren, toen ben ik dat eigenlijk iedere dag constant aan het heb ik dat opgezet. En ik had 2 redelijk jonge dochters, die inmiddels zien die 18 en 19. Maar die zagen op een gegeven moment, pap, houd toch een zon met dat vervelend liedje. Die wordt er helemaal gek van. Tot het moment supreme. En die gewoon dat masker van dan kwam en het liedje wordt gespeeld. En toen zaten die 2 op het podium en die zagen, ja, nu snappen we het, pap. Dat is wel grappig dat ze dan zo'n voorbereiding hebben kunnen doen en het toch onder u hebben kunnen houden. Ja, dat was natuurlijk het goedste geheim van Maastricht. En mijn vrouw in een kapsalon. En in een kapsalon werd nog eens geclassioneerd. Ja. Dus dat was best wel gevaarlijk. En dan was zich boven die platen gaan ze dan draaien. De ganse tijd. En ik dacht, maar ja, goed, ik draai altijd vastelavonds muziek. Meteen na de kerst begin ik langzaam op te bouwen. En dus dat was niet anders dan anders. Nou ja, nu hebben wij veel een beetje occlute gemaakt. Hè? Want Ja, ik zag zeker. van, ja, ik ga dichte vragen wel stellen. Ja. Nou ja, doe dat dan maar. Ja, Luc, wie voelt zich dat nu tot zich 2 jaar lang eigenlijk de laatste stadsprins is geweest? Nou, ja, de wet zelf, dat is natuurlijk niet zo. Want de staatsprins noemt ze op vastelavonds dinsdag liever de spullen in en best te veerdig. Dat werd te veer. Maar Ja. de lui die denken toch, ja, de vorige stadsprins, Luc de tweede. Luc de laatste. Luc de laatste. Dat hoor je dus tot binnenkort. Hè. Ja. Komende zaterdag. Of dat wordt uitgeschikt. Maar ben je wel blij dat ze nu eindelijk een opvolger gaan krijgen? Ik ben er eigenlijk wel een beetje blij met jou. Ja. Want het volk heeft het nog nodig. Ja. De veer hebben het ook nodig. Ja. Wij loeren, niet terug blijven kijken. Ja. En we hebben toch het huren gekregen dat we weer vrij kunnen gaan bewegen. Ja. Dus dan hebben we gewoon een nieuwe kop nodig. Ja, Die is we voor zien er ook een touw aan een nieuwe kop. ja, dat kunnen we moet ik wel eerlijk nu op zeggen. voorstellen.
Hey, en bedankt dat je lekker dit knippen voor allemaal de hoed. Ja, zeker. Ik wou die wel een ding nog vragen, Ja. hè, als dat mag. Ja, zeker. Vierstig vastelavond nu anders als voordat ze prins is geweest. Nee, eigenlijk exact hetzelfde. Ik ben natuurlijk kort na mijn prinsschap een tijdje Tempeler geweest, maar nu niet meer. En dus ik ben eigenlijk alleen maar bezig met mijn creatie, met mijn vriend, voorbereidingen. En ja, dat is natuurlijk in een TGV-snelheid sinds vorige week gegaan. Ja. Maar ik heb altijd fiducie gehad dat het door zou gaan. Dus ik ben helemaal geprepareerd volgende week. Dus waar kunnen we even wachten van? Ja, sowieso. Ik ben benieuwd. Laten we luisteren naar Dark Maria, Ja, gezongen door... Duo XL. Ja, fantastisch. On the game, jongens. Laat ik horen. Met de vaste lavend hield dus Maria op stap. Vroeger met de kinderdrill met moeder lekker af. De beurs en ook gehad, wel kus en luksjes alle kiest. Die deelt zie hoe dan iedereen, daar is ze weg goed vies. Hey, hoe is dat? Ja, Dokken Maria, met haar wagen op het plein. Richard de Eerste. Ja, daar gaat Maria, een vaste lavend vindt ze veel. Ja, dat is Maria, de Suisse overal. En kunst de Maria tegen. Wat is het dan? Dat is het carnaval. Yes! Rijden, rijden. Nu na al die jaren heeft ze muggenbond elkaar. Nu dat komt ze al van wie verkleed wie een clochard. Me ziet die niet ze bovenop, ze draait dan met dat kont. De lui die doen dan lustig met me steeds in het rond. Spring in het rond, laat ik huren. Ja, dat kunt Maria, met haar wagen op het plein. Is een prins. Ja, dat gaat Maria, vaste lavend vindt ze veel. Draaien, draaien. Ja, dat is Maria, de Suisse overal. En kunst de Maria tegen, dat is het carnaval. Hoe ga ik hier? Ja, dat kunt Maria, met haar wagen op het plein. Ja, dat gaat Maria, vaste lavend vindt ze leeg. Ja, dat is Maria, de Suisse overal. En kunst de Maria tegen. Wat is het haar? Dat is het carnaval. Dankjewel. Ach, weer. Roland Dier, prins Roland ten Eerste. In welk jaar was de prins? 2007, Luc. Dat is Toen gebeurde het. Oh, dat gaat terug alweer, hè. Ja, 15 jaartjes, hè. Gek genoeg, kan niet nog u gaat rappelleren de reportage wat Fons de Poel... Fons de Poel en Saskia. Ja, we hebben Ja. veel contact met Saskia. Oké. Ja. Dat gaat eigenlijk via Oscar, hebben we voor een club opgericht. Ja. En Saskia hoort er ook bij. Het is fantastisch boeiend voor de kijker, dit. Hey, Ja. ik weet helemaal niet wie Saskia is. Voor de rest weet jij er naartoe is, maar... Maar dit is dus gevolgd geworden door, volgens mij, de NOS of welke zender dat was. waren Caro en die hebben toen 4 dagen opnames gemaakt. Het gevoel van carnaval, heette dat. En dat was echt een schoen gemaakt programma. En die hebben ook een aantal heel chique momenten metgenomen. De euforische momenten, het aankomen op de statie, Ja. op inhal zaterdag. Maar die waren ook erbij en dat
dat was toch wel emotioneel. Die waren ook erbij wie voor het hospitaal ingingen op de maandagmorgen. En toen hebben we toch een aantal bezoekjes af magen liggen. Die zich niet in de koude kleren gingen zitten. Ja, dat is, want de komt staan toch bij kindertjes op de afdeling. En nou, als de kindertjes met vastelavond nog steeds op het hospitaal liggen, dan is er echt aan de hand. En we waren heel erg blij dat we daar toch een beetje blijdschap kosten brengen bij die kindertjes. Dat waren heel apart. Ja. Ja, dat heb ik zelf ook erg indrukwekkend gevonden. En als je er nu nog aan terugdenkt, dan deed het nog altijd getmettig. Ja. Maar ja, die was dus Prins af in 2008. Ja. Maar daar kreeg ze geen genoeg van. Nee. Ja, ik heb nu ook een beetje kunnen reconstrueren wie het gegaan is. Er waren een aantal uit-stadsprinsen. Nee, ik moet het andersom zeggen. Er waren een aantal uit-prinsen van aspergepiepers. Die in feite al een stukje opleiding hadden gehad. En die zien dan al stadsprins geworden. En dat heeft de aspergepiepers op het idee gebracht dat ze ook eens een keer behoefte hadden aan een meer ervaren vastelavondsprins. Ze hebben toen kinderlijk, bleek achteraf, alle uit-stadsprinsen van Maastricht gevraagd. En er was maar één wat ja zag. En de laatste was ik. En ja, ik zag ja. Dus ja, zo is dat gegaan. En dat waren 2 jaar geleden. Ja. Hetzelfde jaar, toen Stieg stadsprins word ik prins van zeg maar het edele genootschap van de aspergepiepers. Ja, ja. En ik moet zeggen, dat was toch weer anders. Ja, Ja. dat was toch weer anders. Daar moeten we een paar programma's over maken. Ja, dat is ja, En een boek beeld, verschrijven. zonder beelden. Ja. Zeg, die liedje, hè, Reuben, Fruit en Beer. Ja. Ja, wieveel ritmewisselingen heet dat? Een klein 36. Ja? Het gaat echt van 8 naar 4. En ik weet nog wie het liedje bekend was. Zachten de lui ook van... Non de pieven willen die Tempeliers wel een skier zien gewoon. Want het liedje begint echt rennenteren als je uit naar binnen ging. Dan moest iedereen het tempo pakken. Ja, dat was voor de meeste Tempeliers toch een probleem. Ja, want ze zien wel getraind, maar niet in rennen. Nee. Ja, Ik denk dat het voor de... dat is natuurlijk leuk om te huren. Maar ik denk dat de kijker en de luisteraar het heel erg leuk vinden om het nummer te huren. Ja. Reuben, Fruit en Beer. Gezongen door Maurice Braken. En geschreven door... B. Hoekstra. Ja, meneer Hoekstra en nog een aantal universitaire medewerkers. Die hebben dat liedje complex genoeg gemaakt. Ja. Daar wordt er nog heel goed over te doen. Ja. Maar leuk nummer. Qua tempowisselingen. Wel heel leuk, ja. Gaan we kijken. Ik zag er bij de statie, dat meidje had voor gratie. Ik dacht aan een relatie en ik zag haar excuseren. Zeg, wil ze met me chansen? Zeg, niet wie zien mijn kansen? Zie zag ik jou weer dansen met een ras Maastricht in neer. Mijn ma die is van Leumel, mijn vader moet hier. Van Maastricht is schenen en mijn tand die woont in Kiel. Verzien van wie en Wolder, dat is een scheente vlees. Daar zien we niet geboren en daar ligt nu juist bestreed. Daar zien we niet geboren en daar ligt nu juist bestreed. Ik kon ze niet vergeten, ik mocht toen komen eten. Dat wordt toen echt geneten, met reuben, friet en beer. Ik wilde haar forceren, het meisje caresseren. Mijn pa gaf haar niet geren, aan een net Maastricht neer. Mijn ma die is van Leumel, mijn vader moet hier. Van Maastricht is schenen en mijn tand die woont in Kiel. Verzien van wie en Wolder, dat is een scheente vlees. Daar zien we niet geboren en daar ligt nu juist besteed. Daar zien we niet geboren en daar ligt nu juist besteed. Op aandracht van mijn maken, deed ik weer mismaken. Ik wist hem goed te raken,
wie in een tempeleer. Maar zag wat vliegen slinken en op de toekomst klinken. Hij ziet die zus en drinken, wist de echt bestrikt en neer. Mijn ma die is van Lumel, mijn pa die moet hier. Van de streek is Schinnen en mijn tante die woont in Kiel. Veerzien van Wiek en Woldam, dat is een schijnt het leeg. Dat zien van niet geboren en daar ligt nu juist mijn streek. Dat zien van niet geboren en daar ligt nu juist mijn streek. Ja, dames en heren, de rijen tot die Luc de tweede ben, zijn even mij. Luc de eerste, Luc Schoenbroed. Goedenavond, Luc Twee. Leuk dat het er is. Ja. Ja, het is wel apart, hè, zo Luc. Het is juist of er wie moest het nu zeggen? Een leuke serie van kinderen maken. Een Lucie-like, hè? Een Lucie-like. Zonder, nou, gewoon even, begin even opnieuw. Sorry. Dames en heren, de rijen tot ik Luc de tweede ben, zijn even mij. Luc de eerste. Luc Twee, alles goed? Jazeker, het meeste wel. Boeten het feit dat ik heb gehuurd tot Stieg. Sinds de prins is geweest. De eigen kop, de oetroopkop, achter heb gehouden. Ja, nou, bijna woer. Ah. Mijn kop staat gans rechts. Ik word Bob de Bouwer. Dat is dus ook de, met alle respect voor de makers, de mies en voor de kop. Maar dat was een hele werker. Ja. En voor de gemins, juist wie de prins dat jaar. Maar ik heb wel de kop de neven heb ik in de zaak gehad om de hooglustigheid van de café bij ons om die te verseren. En dat heb ik netjes teruggebracht. Maar als ik één vraag er even tussenin mag brengen. Ik heb het anders metgenomen. Oh. Wat eigenlijk voor de Tempeliers heel belangrijk is. Henri wil zich heel even naar voren komen en het ding aan Paul Veron geven. We hebben toevallig, het is 17 februari 2022. Ja. En 3 jaar geleden heb ik de eer gehad om de steunpilerenmiddag te hebben gehad in Café Hallo Maastricht. En Paul heeft 3 jaar zijn best gedaan om de Tempeliers driehoek op te komen rollen. Ik denk, ik neem hem nu maar met terugveurig. Want je hebt geloof ik al 3 nieuwe gemaakt, maar dat is Susan. Bij deze krijg je hem terug. Nou, dames en heren, ik zal hem maar even uitpakken, anders werd je in de boede vergeet. Maar misschien kunt ze nog even toelichten wat ik hier in mijn hand heb. De Tempeliers driehoek, dat is eigenlijk het symbool van de vastelavond. Ze gaan toch grondverenigingen in en noemen dan altijd het symbool van de vastelavond met de tempel. Daar komt er naar ondertoon. Als het goed is, de schoen ingepakt. Hertjes, dus wie het hart voor de Tempeliers, voor de vastelavondbrand. Daar is er de Tempeliers driehoek. En dat is eigenlijk ja, toch wel een reliquie. Een heel belangrijk reliquie voor de Tempeliers. En ik heb hem heel geren en ik heb hem met ieren bewaard. Ik neem ook een beetje met verdreed afstand te gaan. Maar er is wat terug boerhuurt. Dank u. Alsjeblieft, Paul. Toch wel fijn dat we tijdens deze uitzending nog een cultureel erfgoed terug op de plek krijgen. Hoe gaan ze aan de café, Luc? Ja, dat kan kloppen. Ja, gelukkig wel weer. Is chic dat ze het terugbrengt, hè, want dat maakt het toch wel tot voor een beetje respect voor elkaar spullen. En dan wordt de beschuldiging tot sticht een kop achter schouwen. Ook nog eens een keer niet gehoord. Helemaal vals. Ja, nou ja, goed. Dan is dat recht gezet. Dan gaan we het hebben voor een liedje. Laat de zon. Laat de zon. Dan denk ik, als ik dat zeg, laat de zon. En ik tik dat in op YouTube. En dan is het laat de zon in die hart. Maar dat is hem niet. Dat is hem niet. Nee. Het liedje van Nico en van Ronnie Groetaars, Nico Heus en Ronnie Groetaars, dat is Laat de zon. Ook in die hartmachine, laat de zon in die hersenmachine. Tover nu een lach op die gezicht. En ik heb het geluk gehad in die veerweken, tot ik een spat regen op mijn muts, op de kap, op de steek gehad heb. Het was echt een heel zonnig liedje. Het was een gelukkig liedje met maar veerregels in het couplet. En daar hebben een aantal uitzaalsprints zien dat jaloers op geweest. Ja, dat denk ik. Dus het was heel makkelijk, maar uiteindelijk na 4 weken duurde het liedje toch heel lang. Maar na veel weken, het kan wel schoon weer zijn geweest en het liedje kan wel gekloppen. Maar dat heb je niet alles niet dat iedere keer met kunnen zingen. Hè? Want die had toch wel een probleem, hè? Nee, want dan werd ik in de prenatal fase geleerd om te playbacken. Alleen, ja, dat ken ik niet. Dus ik heb in de prenatal fase die 4 weken dat liedje in de noten wel metgezongen. En ook in die 4 weken, alle bezoeken. Ja, dan is dan 300 bezoeken af. Hè, bij inkomst, bij uitkomst. Dus 600 keer dat liedje met geschreeuwd.
Tot het op een gegeven moment, ja, wordt de stem even weg. Maar ik hoop dat dat vanavond beter gaat. Dat gaat de steek, dat is zo'n. Ja, nou ja. Maar ze hebben die dus een beetje moeten helpen. Want op een gegeven moment had ze geen stummy. Het ging heel, maar dat hadden we normaal met de vastelavond door niet. En ik heb Prins gedaan, wie ik normaal ook vastelavond 4 vol overgave. En daar huurt een heerse stum huurt daarbij. Joe Cocker, zagten ze. Ja, ja. We zullen nu maar gaan luisteren. En ik hoop dat Maurice Braak en Erik Kruts hun wel fatsoenlijk kunnen zingen. Die gaan dat geweldig doen. Ik ben heel benieuwd en ik ben heel blij om het na vanmiddag 10 keer vanavond nog een keer te huren. Laat de zon in een hertje machine. Laat de zon in die hersenmachine, door van bloemen laag op die gezien. Laat die zeuring wie de wolken verdwijnen, om me zingen als die rijdt op lang met wie. Laat de zon in die hersenen stralen, ja de liefde die bloeit voor de spier. Het geluk is met God niet te betalen. God geeft niet die hand je wil van leven wie. Laat de zon in die hersenmachine, door van noemen de laag op die gezien. Laat de zeuring die de wolken verdwijnen, om nu zingen als die rijdt lang met wie. Laat de zon in die hersenen stralen, ja de liefde die bloeit voor de spier. Het geluk is met God niet te betalen. God geeft niet die hand die wil van leven wie. Die zag met vastelavond op een wijnsken in mijn streek. Die tranen zag ik schitteren onder een stare leef. Ik kwam los te boven, op die bos in de maan. Ik zag dit kind komt af en ik moet naar de regenbaan. Laat de zon in die hersenmachine, tot van noemen de laag op die gezien. Laat de zeuring die de wolken verdwijnen, om te zingen dat die rijdt op lang met wie. Laat de zon in die hersenen stralen, ja de liefde die bloeit voor de spier. Het geluk is met God niet te betalen. God geeft niet die hand die wil van leven wie. Laat de zon in die hersenmachine, door van noorden de laag op die gezien. Laat die zeuring die de wolken verdwijnen, om nu zingen als die rijdt op lang met wie. Laat de zon in die hersenen stralen, ja de liefde die bloeit voor de spier. Het geluk is met God niet te betalen. God geeft niet die hand die wil van leven wie. We zien alweer in het jaar 2000 aangekomen. Prins Peter de Tweede. De Tweede, ja. Vanavond is hij de enigste, de tweede, wat dat is. Dus wat dat betreft, werd ze nog weer de eerste Ja, was. zeker. Peter Schreijen, de vastelavond vierde van dit jaar. Ja. Dus een super opvolger. Ah ja, we beginnen wat mee. De microfoon gaat, zo rechter. Ja, zo beter. Ja. We zien alweer aangekomen in 2000, het jaar van Peter de Tweede. En Peter de Eerste werd zich vast ook nog wel wie dat was. Ja, dat is met een vriend Peter Schreijen. Peter heeft lang op de provincie gewerkt. En het bijzondere is dat Peter stadsvastelavonds vierde van dit jaar is. Dus een grote chapeau daarvoor. Hartstikke chic, ja. En die packs waren ieder jaar weer verrassend. En weer gekopieerd tot in de andere kant van de wereld. Hoeveel lui hebben daar gedacht, wie zit daar nou in? En nu, na zoveel jaren, komt het koppeld goed. Ja, dat is Leuk. vastelavond, ja. Dit was de Jubileeprins. De Tempeliers bestonden toen 11 jaar. Ja. Maakte dat voor dich nog extra speciaal? Nee, ik vond het al speciaal dat ze me vroegen. Ja. Maar het was natuurlijk wel leuk dat het een jubileum was. Er waren een aantal extra activiteiten. We hadden traditioneel gezien een prachtige medaille in het Neu Leeg. Ja.
Maar wat ook schoon was, omdat het een jubileumjaar was, worden er een aantal extra activiteiten georganiseerd. En een van de schoon dingen die me nog een keer rappelleren, is dat door Maurice en Denise Nieste, die op de Limburgse tv bekend zien van de natuurprogramma's, dat die een documentaire gemaakt hebben. Een tweedelige documentaire met een titel, het liedje, Nu is het tijd. Ja. En dat waren fantastische ervaringen. Die hebben me echt 4-5 weken gevolgd, eigenlijk gedurende de ganse vastelavond. Ik moet zeggen, dit is echt een aanrader voor de lui om een stuk te kijken daarna. Want het is een superleuk document van wie het toen toch was. Want we hebben het wel over inmiddels alweer 22 jaar geleden. Sorry dat ik dich daar nog even op moet doen. Absoluut. En dus, als ze dan naar loers, dan zijn ze allemaal oud bekenden. Dus die lui die helaas ook al overlijden zien. Maar een geweldige herinnering. En een van die dingen wat ze extra hadden georganiseerd was, als je mij goed hebt laten informeren door dat film onder andere, dat de Zaterhermaniekes allemaal samen zijn geweest op de Vriethof. Ja, het begon eigenlijk eerst een ontbijt op het Onze Lieve Vrouwenplein. En wat heel apart was, 2 oud-Tempeliers, helaas leven ze alle 2 niet meer, Willy Messot en Ramon Willems, die worden door de Batavieren, door de voorzitter, door Wim Knols, ook een oud-stadsprins, gevraagd: wilt je meewerken aan het ontvoeren van de stadsprins? Nou, dat is me gek, dat kan je je voorstellen. Ja. Het gebeurde, natuurlijk was L1 daarbij, die filmde dat. Ik word naar het lokaal van de Batavieren gebracht en er stond een hele grote Batavieren. Ze hadden een grote stoel gemaakt en ik word met die 4 Batavieren opgebracht naar het Onze Lieve Vrouwenplein, waar al die Zaterhermaniekes stonden te eten, spek met ei, en daarna in een hele grote cortège naar de Vriethof. En daar hebben we met alle hermaniekes voor het vastelavondsliedje Nu is het tijd gespeeld. En dat juist ook weer op die film. Ja. Super. Ja. Dat is fantastisch en ik denk dat dat voor de lui nu ook een hele goede link is om met te gaan kijken naar de artiesten die het toen nog hebben gezongen. Ja, absoluut. Angelina, Pascal Ruiters en Erik Kruts. Nu is het tijd. Nu is het tijd, aan de gang. Uitroepteken erachter. Tjus. Daar gaan we. Klinken wie
ach wat vele vele schrik, nu is het die. Zingen tegen ons samen over sport. In de zaal de hermenieke spel, dat schoenste melodiek, ik als me streek voor mij, het is veel meer zo niet. René, goedenavond. Goedenavond. Hoe genoeg lustigheid in 1994. 94 alweer, ja. Dat klinkt als heel lang geleden, maar we hebben juist al even veel verteld. Dat was een jaar waar ook niks in zeker was. Nee, in 94 was heel veel regen en hoge waterstanden in Borgharen en Itteren. Ja? En eigenlijk was het zo dat het zo spannend was dat men zich afvroeg of het wel door zou kunnen gaan. Ja. Gelet op de elend die natuurlijk in Borgharen en Itteren was. En ook voor mij is het eigenlijk tot zeg maar een week van tevoren, ja, 4 dagen van tevoren, onzeker geweest of het uitropen door zou gaan. Ja. Dus dat was een hele spannende tijd. En ja, nu moet ik zeggen, als ze daar nu de afgelopen periode weer hebben metgemaakt, hè, ook dat hoogwater overal. En ik heb toen metgemaakt dat de lui uit Borgharen en Itteren geëvacueerd waren zelfs naar de Kappensijdenstraat, naar het dagcentrum daar. Ja. Omdat die uit hun huizen moesten. Daar ben ik toen s'avonds ook na het uitroepen meteen naartoe gegaan. Ja, en dat was zo, voor die lui zo ingrijpend. En ik moet zeggen dat was ook voor mij wel, als ze dan zegt de lachende traan, Ja. dat was dan wel even duidelijk. Kwam wel even bij ja, elkaar. ja, dat was wel even heel lastig. Maar toch wel apart tot stichtig aan, denk ik wel een beetje kent inbeelden wie de hooglustigheid en nu je zich nu... Absoluut, zeker als de niet weten of het 100% zeker doorgaat. Ja. Dan is ze daar toch mee bezig van, ja, wat als het niet is, wat als het wel is. Dus ik heb me daar alles bij voor. Ik wens hem dan ook heel veel succes. nou, nog langer wachten natuurlijk als dat ik gedaan heb. Ja. We zien er allemaal aan toe. Ja, zeker. Dan is het hoogwater. Dat associëren we met wind en met niet al te lekker weer. Ja. En dan is het liedje Diep is het zonnetje. Ja, dat is natuurlijk een geweldig spanningsveld. Wat zich eigenlijk vanaf het begin heel goed gepositioneerd heeft. Ook mijn muts, beetje zuus, vol met kleur. Ja, erg een beetje apart. het zonnetje. Ja. En ik moet zeggen, op het moment dat ik onder dat masker uitkwam, het regende. Het was ongelooflijk. Piepen stelen, daar zie je ook andere Maastrichtse woord voor, maar dat zullen we nu maar niet doen. Nee. En ik zag dus ongeveer een 10.000 paraplu's voor me. En toen ging dat liedje aan de gang, Diep is het zonnetje. En die paraplu's gingen omhoog. Ja, en dan zag ik al die lui hun gezichten. Ja, en dan is het natuurlijk klaar. Hè. Dan best, nu gaat het gebeuren. Ja, dus dat was een geweldig schoen. Een geweldig liedje. Echt geweldig. Ik kan me dat liedje nog heel goed rappelleren, want iedereen wist ook dat het ging over een gevoel dat het zonnetje is. Ja. Of een bepaald iemand. Ja. Maar het had toen niet betrekking op het weer. Nee, dat is helemaal goed. Kent ze misschien, dit is misschien een cliché vraag, maar ik vind het toch wel relevant. Wat was nu de schoonste herinnering aan de Prinsschap? En dan proberend in het positieve te pakken. Dus nee, wat ze zus verteld is. Nee, dus ook dat wel positief. En misschien is dat toch wel meteen de link. Ook wie ik naar die lui die in Borgharen en Itteren naar Maastricht gekomen waren, wie ik dan naartoe kwam, was het zo dat ze, en toen net wordt ook al even verteld door gemeente Roland Dier, over het bezoek aan het hospitaal met de kinderen. Maar ook toen begon dat eigenlijk al. En dat is het wat ik altijd bijblijf. Het is het moment als de binnenkomst, als hooglustigheid, dan brengt zich het over. En dat is dat zonnetje. Ja. En dat is eigenlijk een roeiende draad. En ik denk dat alle hooglustigheden dat herkennen, die ook. Zeker. Dat is de roeiende draad. Ja, dat is fantastisch als ze dat 4 weken mag metmaken. En daarom denk ik ook dat de hooglustigheid die nu gaat komen, die moeten we proberen om dat in 1 week mee te geven. Dat gevoel. Wil een opgave. Maar ik denk dat iedereen zo erin zit, dat denk ze ik dat ook. helemaal absorberen en dat er het geweldig gaat doen. Dus dat was voor mij het schoonste moment, om het maar zo te zeggen. Ja, dat kunnen we je al bij voorstellen. En Dank van je. dit jaar zal het gegarandeerd Zeker. hetzelfde gaan voelen en hetzelfde Zeker, gaan doen. zeker Luc. Diep is het zonnetje, gezongen door Harry. Diep is het zonnetje, ja die alleen. Als ik die zing, dan bubbelen mijn been. Of het nu regent
Van die gelijk krijg ik kriebels in de maag. Die bis het zonneke van mij met die 3 dagen. Die bis het zonneke, ja die gelijk. Als ik die zin, dan bubbelen mijn been. Of het nu regent of storm in mijn streek. Die bis voor mij gewaren zonneleen. En iedereen die kinderen dan de zee. Die bis voor mij gestraalde zonneschijn. Van die gelijk krijg ik kriebels in de maag. Die bis het zonneke van mij met die 3 dagen. En ik geblinders in mijn boek. En ik huppel bij een bleetje aan mijn stoel. Mijn haren stoel rechtop, mijn knieën knikken aan. Ik krijg je vrooien, ja ik begin ervan. Als ik dich met carnaval zing go, dan denk ik begin zo het bestond. Die is het zonneke, ja die alleen. Als ik die zing, dan bubbelen mijn been. Of het nu regent of stormt in mijn streek. Die is voor mij gewaren zonneleen. En iedereen die kinderen aan de zee. Die is voor mij gestraalde zonneschijn. Van die gelijk krijg ik kriebels in de maag. Die is het zonneke van mij met die 3 dagen. Die is het zonneke, ja die alleen. Als ik wie zing, dan bubbelen mijn been. Of het nu regent of stormt in mijn streek. Die is voor mij gewaren zonneleen. En iedereen die kinderen aan de zee. Die is voor mij gestraalde zonneschijn. Van die gelijk krijg ik kriebels in de maag. Die is het zonneke van mij met die 3 dagen. Die is het zonneke van mij met die 3 dagen. Alweer de laatste uit hooglustigheid die ik neven me heb zitten. Herman Cox, Herman de Eerste, uit 1972. Klopt. Ik mag dich zeggen. Tuurlijk. Het zou gepast als in op u te zeggen, aangezien ik nog niet geboren was toen Stieg prins was. Maar goed, ik zeg dich, dat liet me dan toch wel goed in de lijn van het programma. Ik was natuurlijk even goed terug aan het kijken in 1972, want dat heeft voor mij wel tijd gekost om eens even mee te kunnen inbeelden wie de vastelavond toen was. Is dat jet van vroeger, wat Stieg toen chiquer voor ons als nu? Luc, was er dan vraag stelt naar alles wat ik gehuurd heb, heilige stukje kenmerkend van de nieuwe traditie. Ik ben zelf 82. Ik wil even rappelleren tot Chrétien overleden is. Van hij uit jong, het beste boven. Ja. Maar ik heb nog het straatcarnaval metgemaakt vroeger. Met niet veel geluid in de test. Slijpen door de stad, ook als 20, 22-jarige. En dat was kapot wie de hond. Na 4 glazen weer zaad niet. Nee. En toen kwam dat fenomeen hermeniekes. En toen zag ze ineens dat dat in een ganz ander dreighoofd uit die cultuur van daarvoor. En daar gingen ze heel veel uit vormen. Ik zag er ook op schaal, leraren met leerlingen, familie hoe een harmonie speelde. Die leerden ze kosten de noten met 1, 2 en 3. Ja. En dat gaf een nieuwe dimensie. En toen wordt ook gezegd, daar moeten we een parade mee doen of een soort tattoo. Dat was het nooit in de Maastrichtse traditie. En dat broek, dat vroeger was die sax, wat we zien, ja, ik ken me ervan met een duel uit de looie. Nu is het goed verseerd. Dus ik zorg, wie vier ze doen. Ik loop rond. Ik sta hoog, wie de meesten nu staan. Het is zien op de bekende punten. Ik loop de straten in wogen, de cafés. Is het te druk, staan ik boete. Ja. Ik spring wel gaat, maar vroeger was het een actie. Ja, ja. Als jonge vent, want die zat dus voor de academie en die leraar wou eens kapot kregen als we terugkomen voor de carnaval. Maar we hadden een conditie wie veert, we hadden de ganse 3 dagen gehos. Dus we waren niet zo te krijgen. Maar dat is een dimensie, de zaterdag niet ontwikkeling. Ik hoop dat het zich doorzet.
Dus u zijn door het vervlakking, maar allerlei soorten families, alle soorten plumage. Ik ben eens gevraagd geworden, hoe is geen instrument, al huis aan de trom. Ook geledingen uit de bevolking, groepen van artsen, groepen van dit. Ja. Het was een heel nieuw fenomeen, wat toch een impuls gegeven heeft. En wat vast toestuurt in de Maastrichtse traditie. Ja, want in 72, even voor Duitse voor de kijkers, was het de eerste jaar van het Zaterhermenieks-concours. Ja. Ja. En mijn naampa is daar heel aan de weg gestaan ervan. Ja. Ga je er nog wel eens naar loeren? Eerlijk gezegd, het is weer te lang stoon. Ja. En ik vind het een nieuw programma wat er morgen gezegd heeft. Laat die in groep strekken door de stad. Langs de kasteleins, we hebben die ook dingen. Het is FIFA, met de jongens oproepen in een café de Goon. Ik heb er ook vroeger gestaan. En dan kijk ze, het is toch allemaal 11 wat ze kregen. Ja. Maar het is de dynamiek. Ik vind de aanpak van de laatste jaren veel beter. En dan zien ze wel langs forceren. Ja. Ja, dat is natuurlijk het ideaal. Hè? Een plaats liever staan en alles voorbij zien trekken. Ja, het leedje in die jaar, ja, dat kan natuurlijk gewoon niet anders. Ja. De Zaterhermenie. Ik heb wel eens een Hollander huren zingen. Ze zaten aan mijn knie. Ja. Maar het is toch echt de Zaterhermenie. Ja, fantastisch. We hebben nog altijd ieder jaar heel veel gezongen. Ja. En niet te vergeten, ieder Zaterhermenie kan het spelen. Dus dat is toch wel fantastisch, denk ik. Ja, ik denk dat het nummer over 20 jaar nog veel gespeeld gaat worden. Liemige prachtige naar laten. Ja, ook als de tekst is zo simpel. En dat zie je goed, wie de Maastricht en dan gaat huilen. En zaad en dit en dat. Weer dron, actie. Het trekt altijd maar weer, ook al kennen ze niet. Prima. Laten we dan naar luisteren. Doen we. En de complimenten aan de organisatie. De Zaterhermenie. En gezongen door Beppie Graaf. En gemaakt door John Hoene. Ja, dat niet te vergeten. Ja, dat hadden ze mij wel eens erbij maar geschreven. Maar gezongen door Beppie Graaf. Hey, Kumper. Ze spelen wel heel hel, maar valse rest. Ze zien altijd bien en houden op de kist. Me huurt ze overal, ook als het afgelopen is. Da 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 da. De Zaterhermenie, de Zaterhermenie. Die trekt altijd maar bij je oog, al kunnen ze niet meer. De Zaterhermenie. De Zaterhermenie, die speelt niet zo maar hel en dus verdriet. En wie? De Zaterhermenie, de Zaterhermenie, die trekt altijd maar bij je oog, al kunnen ze niet meer. De Zaterhermenie, de Zaterhermenie, die speelt niet zo maar hel en dus verdriet. En wie? Is weer een nieuw orkest. Ze spelen wel heel hel, maar valse rest. Ze zien altijd bien en houden op de kist. Me huurt ze overal, ook als het afgelopen is. Da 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 da. Da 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 da. De Zaterhermenie, de Zaterhermenie, die trekt altijd maar weer ook al kunnen ze niet meer. De Zaterhermenie, de Zaterhermenie, die speelt niet zo maar hel en dus verdriet. En wie? De Zaterhermenie, de Zaterhermenie, die trekt altijd maar weer ook al kunnen ze niet meer. De Zaterhermenie.
Beste kijkers, voorzien we gekomen aan het eind van de aflevering van Tempeliers TV. Just wie vroeger. We gaan zo meteen afsluiten met een liedje van Peper en Zaait. Je kent het allemaal. Maar eerst willen we nog een lui bedanken die deze uitzending mogelijk hebben gemaakt. Ik ga ze maar oplezen, want om in de kop werkt dat niet meer. Eerst alle kijkers thuis. Ga ze bedanken tot geloerd. Hopelijk wordt er nog dik teruggeloerd op internet. Alle artiesten die achter me wil ik bedanken. Alle eindprinsen voor. Dat zien pas cup, dat zien pas cup. De muziekgitterij, niet te vergeten, fantastisch hé. Alle Tempeliers medewerkers, bedankt voor uw inzet. Zonder u was het niet mogelijk geweest. En niet te vergeten, ook niet tenminste, initiatiefnummer Frans Teunis. Laat ik het zuren voor hem. Dit programma was naar zijn idee. Fantastisch leuk. Goed te door met de vastelavond. Hopelijk komt het programma weer eens een keer terug. Voor jaar misschien. Goed te door. Fijne vastelavond samen. En nog een goed applaus voor iedereen die dit programma heeft mogelijk gemaakt. Hoi. Maastricht, moest op kunst, moest de ges, bleef toch Maastricht. Stad met historie, Victorie en nog wel een schep tegenslag. Toch ben ik ruuds op Maastricht iedere dag. Stad aan de Maas, doostig vernieuwd de charme, stad van Servaas. Het hart van Maastricht, dat blijft schoonjes zolang als hier de wacht geldt. Kom maar gerust naar Maastricht als je wilt. Als kleine grummel, waar ik al geruut. Ja, tot mijn weg, ons nog stond in Maastricht. La la la, la la la, la la la, la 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 la. Zing het maar goed voor Maastricht. La la la, la la la, la la la. La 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 la, niks is te goed voor Maastricht. Mij leeft Maastricht, boeste ochtends, boeste ges, blijf toch Maastricht. Stad met historie, Victorie en ook wel een schat tegenslag. Toch ben ik ruuds op Maastricht iedere dag. Op de Vliethoven. Kleine grummel, waar ik al goed. Ja, tot mijn weg, ons nog stond in Maastricht. La la la, la la la, la la la, la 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 la.